wil jou vanochtend een vraag vragen. Was jij al ooit op een plek waar jij net wil huil en huil en huil? Je weet niet rechtig waarom niet, maar je wil niet huil. Nou, ik wil vandaag voor jou zeggen, je mag maar. Kijk, een mens moet nooit emotie met zwakheid verwarmen. Soms is het nodig dat een mens jou van binnenkant af moet schoon huil. Jezus zelf heeft gehuil. En toen ik dit lees, dat ik soms zo'n veel beter gevoel oor mijzelf, want ik krijg ook zulke dag, baie min, maar ik krijg hulle. En weet je wat? Jij is niet een zwakkeling als je huil nie. So as jy moet huil, huil gerus. Rij die golf, maar rij vol vinnig uit. Volgende dag voel je sommer weer vol moed en vol spoed.